Iedere professional in fysiotherapie die kent dat fenomeen wel, dat een patiënt eigenlijk niet zo heel graag behandeld wordt in buiklig. En waarom niet? Omdat hij dan met zijn gezicht in zo'n opening op de tafel moet liggen. Die is niet altijd heel erg comfortabel. En de patiënt stelt zich ook wel eens vragen bij de hygiëne. In de zoektocht naar een oplossing werd eigenlijk al heel snel duidelijk dat we moesten afstappen van het traditioneel bekleden met kunstleer. We hebben heel veel geëxperimenteerd met verschillende materialen en vormen. En we zijn uiteindelijk tot de oplossing gekomen, Ergomax. Ergomax is een klein kussentje dat in het hoofddeel geplaatst wordt. En het is volledig gemaakt uit zacht en soepel schuim. Het is dus niet bekleed met kunstleer. Het bevat ook geen stiknaden. Het bijzondere aan het materiaal is dat de huid, de buitenkant, eigenlijk volledig gesloten is. Waardoor je het dus heel gemakkelijk kunt schoonmaken. Nog opvallend aan de vorm van Ergomax is dat hij asymmetrisch gemaakt is, waardoor hij geschikt is voor grote en kleinere gezichten. Wat mij betreft is Ergomax een grote stap voorwaarts in patiëntencomfort en hygiëne. En ik denk dat dat typisch zo'n gymna-innovatie is die zijn waarde zal bewijzen in de dagelijkse praktijk.